wens iedereen een goed toernooi. Voor de gedetineerden blijf aan die kant. En het personeel met aanhang blijft aan die kant. Zodat het allemaal goed gescheiden blijft. Verder sluit ik het hierbij af en veel plezier. Toen moest je echt nog spelers krijgen van Cambuur en van Heerenveen. En ging je dat wat? Dat was heel makkelijk. Ja, Cambuur hebben we zelf geregeld. Heerenveen, dat is via de PI zelf gegaan. En ja, dat ging wel makkelijk, tuurlijk. Wij hebben altijd een vaste groep spelers die altijd komen. Wij waren voeten dadelijk enthousiast en we hebben gelijk ja zijn. Dit is zo uniek, dit maakt het allemaal voor erg. Maar ja, dan mag Jilt op de kleed komen van Serious Request. En hoe kom je aan dat Jilt? Entreegeld heffen ze. Er zijn sponsors die spullen beschikbaar hebben gesteld. Onze bewoners die door gaan arbeiden, verdienen ze wat mooi. En ze kunnen geld van moeten krijgen. En op het moment dat ze geld oer hebben, is het aan hun wat voor bedrag ze storten willen. En dat gaat van €1 tot €4 en misschien wel meer.